Can you tell me where my country lies? Die waren wel groot. Zo, dat is hem. Flink aandruk. Ja. Ja, en dan zorg dat het hart bovenaan open blijft, hè? Oh ja. Maar niet onder de grond. Nee, dat lijkt me ook niet, verstandig. Kijk hoe je ze door elkaar moet halen. Ja, dat gaan Als we je ook er weer nou even in een eentje- treintje doen. Goed? Ja, dat is handiger. Hoe in het treintje. In een treintje. Ja, de Nou, ene gaat eentje op haalt 2 die dingen meter. uit elkaar en de andere voort. Want je moet niet klaarleggen en dan moet op tafel leggen. Want direct... Gelijk erin, hè? Nee, Ja. dat doen we niet. Dat is zielig. Hoeveel gaan erin? 4. 4. Oké. Nou, dan kijk je daar ginds naar de hectare zelf geplant 14 dagen geleden. Nou, die kun je nu in de rij al zien staan. Oh ja? Zo hard gaat het. Ja. Oké. Maar heb jij nieuwe